Welkom in Joure, welkom bij het Reunieconcert, het vijfde Reunieconcert in Joure. En bij mij de Happy Brothers hier op de Mune. Zeker. Voor de, inmiddels is het weer de vierde keer, of nee, derde keer van de Reunieconcert. We zijn in Heerenveen geweest, dus de tweede keer in Joure. En het wordt weer een fantastische avond. Het gaat weer knallen. Het gaat inderdaad weer knallen en het wordt een volle bak. Dat vind ik hartstikke leuk. Precies, wat is jouw partij vanavond? Mijn partij. Ja, de verschil ook, hè? Je bent toch ook een leadzanger? Ja, zo nu en dan, hè. Niet altijd. Dan doe ik de tweede stem weer eens. Ja, dan de eerste. Maar je hebt er wel plezier in. Ik heb er derde doorheen. Ja, we hebben er plezier in. Jazeker. Ja. En Jan, dat gaat goed, hè? Natuurlijk gaat het goed. Ik bedoel, ik ben erbij, dus die twee mannen die zijn eigenlijk niet losvertrouwd. Nee, helemaal vertrekken. Aan jou? Ja, dat is helemaal waar. Daarom sta ik ook in het midden. Dus, hij staat helemaal in het midden. Ja, nu niet, maar straks wel. Dus, je ziet nu al dat het niet goed gaat als ik niet in het midden sta. Maar straks vanavond wel, dat komt helemaal goed. En de Joosten die er nog niet zijn, wat wil je tegen de Joosten zeggen? Die missen gewoon wat. Als ze niet komen? Ja, dat zeg ik, als ze niet komen. Ja, als ze niet komen, dan missen ze wat. Dan hebben ze de Happy Brothers in deze stijl niet gehoord. Dan missen ze echt wat. En waar moeten we vanavond op letten? Op letten? Ja, dat je niet roken wordt, hè? Nee, maar goed naar de muziek luisteren. Ja, dat dacht ik ook. Echt van genieten, hè? Van genieten, ja. Jan, speel je al in de Happy Brothers? Nou, ik denk dat het nou inmiddels wel een jaar of 15 is. Ja. En jij, Geert? Ja, we waren van jongens een jaar of 15 toen nog. Dus jij bent van de oude gast, hè? 50 jaar. Ik ben oude gast, hè? Dus het is al jaren daar zitten. En precies is daar zitten, hè? Ja, eigenlijk wel, maar dat kwam zo. Ik had de gitaar en ik was bevriend met gebroed Stam, Rob. Die ken ik ook. Ken je die ook? Ja. Nou, en die speelden natuurlijk, die zijn ook met een gitaartje op mijn buik geboren. En, ja, ik heb er nog last van. Maar ik heb er een paar akkoorden toen van geleerd. Ik was toen een jaar of... Maar dit zijn er meer dan een paar vanavond, hè? Ja, zeker. Maar ik was toen 12 jaar of een paar akkoorden, liedjes zingen. En toen kwam Geert, die zei van, ja, maar dit wil ik ook. Jij kijkt en ik ook. Ja. Nou, en toen zijn we begonnen dus. Ja, maar ik was geloof ik een jaar of 13 en Geert was 11. Een broekie, ja. En jij moest dan geboren worden. Ja, precies. Ik moest dan geboren. Ik ben dus van de Happy Brothers 2.0. Ja. Maar, alle gekheid op een stokje. Ik word lyrisch van jullie Wake Up Little Susie. Ja, hè? Ja, staat die ook op het programma? Ja, die staat zeker op het programma. Ik denk in de tweede set vanavond. Ja, die komt er iedere keer wel weer bij, Wake Up Little Susie. Dus Joostes, let op vanavond met Happy Brothers en Wake Up Little Susie. Both been sound asleep. Wake up the little Susie and weep. The movie's over, it's 4 o'clock and we're in trouble deep. Wake up a little Susie. Wake up a little Susie. Well, whatever gonna tell your mama? Whatever gonna tell your pa? Whatever gonna tell our friends? What do they say? We got the